Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we hebben 10 voetbalkaartjes. Later in de uitzending hoort u hoe u deze kaartjes kunt winnen. Het is in ieder geval mooi, want Curaçao speelt tegen Saint-Martin. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. Martinez neemt tijdelijk ontslag. Dat is vanochtend bekend geworden. Miguelangelo Lo Martinez zit vast op verdenking van witwassen van geld en drugshandel. Vandaag moet hij weer voor de rechtercommissaris verschijnen. En ook bekend is dat zijn beperking is opgeheven. Dus tot nu toe kon hij alleen via zijn advocaat met familie en partijgenoten praten. Dat kan dus nu wat uitgebreider. Maar tegelijkertijd heeft hij laten weten dat hij zijn zetel inlevert. En op die manier de ruimte biedt aan de partij om iemand anders in het parlement te laten plaatsnemen. Dan kan ook de beëdiging van de minister namens Cem gewoon plaatsvinden. Martinez zal zich blijven concentreren op zijn zaak en keert, als dat weer mogelijk is, weer terug in het parlement. Dat is vanochtend bekendgemaakt. Of Anthony Gaudet, nummer 2 op de lijst, in het parlement gaat zitten. Dat is nog niet zeker. Maar zodra we meer weten, houden we u daarvan op de hoogte. Zabot voert overleg op Sint Maarten. We hadden gisteren al aangekondigd dat prinses Beatrix op Sint Maarten en Sint Eustatius deze dagen zal zijn. Ze heeft een speciaal bezoek aan deze 2 eilanden die vooral in het teken staat van de natuurbescherming. En ook de heropening van het Prinses Juliana Airport. Daar zal ook de staatssecretaris Zsolt Szabó bij aanwezig zijn. Hij zal er ook een speech houden. Maar tegelijkertijd zal hij ook met minister-president Luc Merselina van Sint Maarten spreken over de voortgang van de landspakketten. De koningin bezoekt de eilanden van 12 tot 15 november en Szabó van 13 tot 17 november. Tromp en Hasselmeijer keken naar eigen belang. Tenminste, dat is de stellingname van de advocaat namens de centrale bank. Gisteren vond er een bodemprocedure plaats tegen de oud-werknemers van de centrale bank. Er zijn al verschillende zaken gevoerd en dit gaat onder meer over gratificaties, bankrekeningen en dergelijke. Volgens de advocaat van Tromp, Myrtle Murray, was er geen enkele reden om iets te hebben tegen de gratificaties voor Trump en ook voor Hasselmeijer. Omdat ze daar net als alle anderen recht op hadden. Dus de partijen staan lijnrecht tegenover elkaar. Het is een bodemprocedure. Dus we kunnen de komende periode nog meer hierover horen. Maar het zal vooral ook een lange procedure worden. Dr. Rog geeft uitleg over Bethesda. Ze is inmiddels oud-directeur van de zorginstelling. Maar ze heeft gisteren tijdens de centrale commissievergadering in het parlement uitleg gegeven over de financiële situatie bij Bethesda. 2 grote problemen. Achterstallige belastingsschuld zorgde elke keer weer voor te weinig geld. Subsidies waren niet toereikend om nieuw te investeren. Dus het meeste ging naar het personeel. En vooral geeft ze een blijk van een hele lastige periode voor de zorginstelling. Vanwege de nauwe, hoe moet ik het zeggen, het gebrek aan geld eigenlijk. Wat Bethesda tot nu toe steeds krijgt. Rioolwater zorgt voor problemen. Dat is een probleem dat we helaas al langer aandacht aan hebben besteed bij de Cartagena-straat. Volgens sommige omwonenden speelt het probleem al 3 maanden lang. Rioolwater in de straat zorgt voor problemen. Een van de bewoonsters heeft een medische toestand. Ze moet ook gedialyseerd worden. En door de stank en de onhygiënische situatie gaat de situatie achteruit, zo schrijft de Extra. Het is ongelooflijk dat het probleem van het overstromende rioolwater nog steeds niet is opgelost. Verschillende auto-ongelukken op Curaçao gisteren. Onder meer een pick-up die tegen een fietser aanreed op de Ceru Fortuna-weg. Daar kwam de fiets onder de auto terecht. De man is gewond geraakt aan zijn benen en ook aan zijn borst en moest naar het ziekenhuis worden gebracht. En ook bij de Commandantjestraat reed een pick-up tegen een familiewagen op. Veel blikschade, ook een geval van geen voorrang geven. Beide gevallen geven aan mensen, doe alsjeblieft voorzichtig als u zich op straat begeeft. En dan is de SDK blij met het gecertificeerde kunstgras. Dat is een mooi project, nieuw hoogstaand, technologisch hoogstaand kunstgras in het SDK-stadion. En de FIFA heeft het gecertificeerd.
En dat betekent dat er allerlei internationale wedstrijden op mogen plaatsvinden. Het is een heel nauwkeurige situatie, maar het gras ziet er weer mooi uit. En zoals gezegd zal er binnenkort worden gevoetbald door de nationale selectie van Curaçao. En daarvoor haal ik de kaartjes weer uit mijn zak, want ik heb 10 kaartjes te vergeven. En dat zijn kaartjes voor de wedstrijd van aanstaande vrijdag. Curaçao speelt dan tegen Saint-Martin om 7 uur. En daarvoor om 4 uur voor de liefhebbers is er ook de wedstrijd Sint Lucia tegen Grenada. Nou, ik heb dus 10 kaartjes. Ik wil er aan 5 personen, voor elke persoon 2 kaartjes weggeven. De trouwe kijkers van Access Journaal kunnen daaraan meedoen. Ze kunnen een mail sturen naar redactie@extra.cw. Redactie met een C. Redactie@extra.cw. Wie antwoord kan geven op de vraag: wanneer was Patrick Kluivert bondscoach van onze nationale selectie? Lijkt een makkelijke vraag, dus een beetje een trickvraag. Maar als u kunt aangeven wanneer hij bondscoach was van de nationale selectie, laat ik morgen weten wanneer u de kaartjes kunt komen ophalen. Voor de wedstrijd van de Curaçaose selectie tegen Saint-Martin. Doe mee, het is een leuke wedstrijd en ik ontvang graag uw mails. We gaan even over naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Access Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Access Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Access Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauero. We beginnen in Nederland, want daar heeft de Tweede Kamer een motie aangenomen waarin ze de regering van Nederland vragen verscherpte toezicht te houden op de online goksector. De motie is aangenomen met 100 voor en 50 tegen. Vanuit Curaçao is er onbegrip over de motie en ook de minister van Financiën, Javier Silvania, zegt dat het parlement niet volledig op de hoogte is. Maar in ieder geval wil het parlement met een ruime meerderheid dat er scherper wordt gekeken naar de wijze waarop de goksector op Curaçao zich ontwikkelt. Dan heeft collega Carl Ruiter een interview gehad met Dien Goré. Hij is lid van de technische staf van het Curaçaose voetbalteam. En hij is heel blij met het kleine veld. Er is een nieuw klein veld begin deze week geopend. Met steun van allemaal Curaçaose voetballers. En op die manier kan er beter getraind worden door de jeugdselectie. En dat is een mooi initiatief. En Carl sprak met Dien Goré hierover. Dien Goré, vandaag hebben we die Panenveld geïnaugureerd. Vertel eens, hoe is die Panenveld ontstaan, die idee achter die Panenveld? Nou, ik moet zeggen, ik heb een visie in mijn hoofd. Dat was één familie naar buiten moeten komen. En als je dan vraagt aan de selectiespelers om een kleine donatie te geven, waardoor we iets kunnen betekenen voor de jeugd. En dat is uiteindelijk het miniveldje geworden, het pannenveldje. En die hebben we dus met de inzameling heb ik gezorgd dat het veldje is gebouwd. En die hebben we dus vandaag officieel geopend. Die Pannenveld, hoeveel spelers hebben geholpen met donatie? Ja, op dit moment waren er 9. Hè. Je hebt gezien de namen die hebben meegedaan. Hè. Dan heb je namen van als Patrick van Arnold, Leroy Ver, Jetro Willems, Kenji Goré. En dan heb je ook de Bakuna broers, Elo Roym, Fern en Anita. Die hebben gelijk gezegd, op het moment dat ik ze vroeg, ja, ik doneer.
En een paar duizend. Hè. Het is niet dat ze een tientje geven. Ze Ja. geven wel een paar duizend euro. Ja. En die idee achter die panenveld, hoe wordt het gebruikt in de toekomst? Ja, dus het is eigenlijk een veldje dat gebruikt wordt voor de kleinste jeugd, hè, voor techniek. Dat ze beginnen een beetje te voetballen van 5, 6 jaar. Je ziet ze nu al, hè, als spelers komen kunnen ze daar lekker een beetje voetballen. Het is niet dat het georganiseerd is, maar ga maar gewoon lekker voetballen met je vriendjes. En de U9, die kan daar techniektraining doen, ook de U11, ook de U13. Kunnen gewoon lekker met elkaar, net als wat je op straat altijd vroeger, wat we vroeger deden. Ja. Trucjes en 1 tegen 1, 2 tegen 2 spelen. Ja, zeker. Dan is het alweer bijna tijd voor Kerstmis. En met Kerstmis hoort de gezelligheid, hoort de muziek. U kent het allemaal. Afgelopen zondag was er in Marjorie Party Place alvast een kerstshow. En Anthony Heile was daarbij aanwezig. Die heeft mooie beelden gemaakt van deze kerstshow die door Cor Manda Loes is gegeven. Mooie manier om te zien hoe Kerstmis vroeger werd gevierd. Met prachtige melodieën, veel kerstsfeer natuurlijk. En natuurlijk ook aandacht voor dank aan God. Er was een spiritueel gedeelte in de kerstshow. En er was vooral een hele mooie show met onder meer gastartiesten Reginald Vidal, Nanjo Rosario en speciaal uit Bonaire de groep Tutti Frutti. Het was een mooie bijeenkomst, dat ziet u op de beelden. En tenslotte gaan we naar Colombia, want daar is sprake van hevige overstromingen. Het ziet er echt ernstig uit als je deze beelden ziet. In de zwaarst getroffen regio, Chocó, dat is in het noordwesten van Colombia, zijn meer dan 37.000 gezinnen getroffen. Stortregens hebben ook talloze noodsituaties veroorzaakt in de departementen La Guaira en Santander in het noordoosten. Ook in het zuidwesten zijn er allemaal sprake van verwoestende overstromingen na de regenval. Het is een ramp aan het worden in Colombia. We hebben er aandacht aan besteed en we zullen er aandacht aan blijven besteden. En we hopen ook dat u blijft kijken. Dit was Extra Journaal. Tot morgen, tot ziens. Dag.